Leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Eén kant op de beelden al zien. We zijn net de poort uitgegeven van het bureau. Naast mij, ja, zeker een oude bekende voor heel veel kijkers. Dus in die zin hoef je je niet voor te stellen. Maar nee. Waar zijn we? Wat gaan we doen? Nou ja, eerste dienstje in Amsterdam. Ja. Want ja, ik ben natuurlijk overgegaan vanuit Utrecht naar Amsterdam toe. We zijn vandaag eigenlijk gewoon voor de incidentafhandeling. Dus we gaan lekker de wijk in en kijken wat er gebeurt. Even voor de kijkers die het misschien niet hebben meegekregen, wat doe je nu hier in Amsterdam? Qua functie of? Ik ben wijkagent geworden hier in Amsterdam. Normaal gesproken doe ik de wijkagent taken. Mm-hmm. En af en toe doe ik ook de incidentafhandeling erbij. Dus ja, daar zien de meeste mensen mij voorbij komen. En vandaag zijn we echt speciaal voor de incidentafhandeling. Voor welke wijken ben jij de wijkagent op het gebied? Hoe ik ben eigenlijk van deze gebied waar we nu letterlijk naast rijden, daar ben ik de wijkagent van. Dat is Buitenveld het Zuidoost. Ja. Is dat. Dus dat loopt eigenlijk vanaf de Verleijenberglaan tot en met het Amstelpark. Hierachter, verderop. En nou ja, het gebied is eigenlijk vanaf Amstelveen tot en met het Museumplein. Dat is het algemene gebied van ons basisteam. Interessant werkgebied. We gaan jullie vandaag een stukje meenemen om het werkgebied te laten zien. Heeft veel meldingen, misschien nog een wijkklusje als dat langskomt. En we gaan jullie meenemen erin. Even kijken, wat staat er allemaal? Overlast jeugd bij de Albert Heijn. 41 jongeren, stuk of 7 jongeren, 19 jaar of oud. Zou een beetje vechten zijn geweest. 7 tegen 1 was het bijna. Oké, we gaan naar een melding van overlast van de groep jeugd. En de beveiliger van Albert Heijn die heeft gebeld. Ze dus weer zo'n beetje onrustig zijn. Hadden we zin in de mensen? Zien ze een team groepen? Nee. Of tenminste. Nee, de 19 jongeren, of 19, 17 jongeren. 33. Wie is er 10? Wat vroeger dat zou zijn? Maar dat is allemaal al weg, denk ik. Dus het ziet er heel rustig uit. Ze doen een aantal gebieden wat mensen op. Ja. Waar we al het ruzie wegvechten. Ja. En eentje gaat mensen op. Ja. En dat was 1 tegen een aantal. Dus er kwamen 2 andere gasten ook in de liefde. Ja. Er stond die Marokkaanse jongen en één ja, jongen, zeg maar, die had een zwarte bivakmuts, helemaal zo gekleed, een beetje vol. En die zat eigenlijk gewoon. Oh, yeah. Hi. Thanks, hè. Thanks, hè. Ja, we zien die scooter net voorbij rijden met die gasten erop. Beethovenstraat, Gerrit van der Veen over. We vallen naar je, op de scooter aan. Twee jongens. 2251, welke kant de Beethovenstraat rijdt is op? Gerrit van der Veenstraat rijdt is op, in de verte zie ik ze nu rijden. De Olympiaplein zijn ze overgegaan naar de Parnassusweg. Zeven voertuigen staande. Dag meneer. Hallo, willen wij die slechte maat zeker. U bent even niet antwoord verplicht. We hebben Albert Heijn betrokken geweest bij een ruzie. Ah. Nou, dan hadden we toch de goeie te pakken. Kun je ons vertellen wat er gebeurd is? Ja, meneer. Ik was gewoon heel rustig, barrel, roken een sigaret. Ja? Nu, er komt zo'n jongen voorbij lopen en hij kijkt me de hele tijd al lang aan. Nu, ik kijk hem gewoon terug aan, toch? Dat is niet raar. Ik ken die jongen niet eens, niks, en hij kijkt me al lang aan. Hij komt boos uit de winkel lopen, kijkt hij mij aan. Loop mee naar achter, zegt hij. Ik loop met hem mee naar achter. Nu krijg ik ruzie met die man. Hij zegt, maar we hebben niet gevochten ofzo. We hebben alleen gewoon, hadden we echt een hard willen zien. Ja, ja, ik hoorde van de beveiliger dat jullie ja, tegen het vechten aan zat. Nee, hij hield mij gewoon vast, ik hield hem gewoon vast. Dus toch redelijk tegen het vechten aan, toch al beetpakken. Ja, als even jullie zegt, we hebben heel veel klappen gehad. Waar heb jij een wievakmuts op?
is geen bivak, dus het is geen bivak. Maar het is op het moment dat er een conflict gaande is. Ze heeft heel veel afstappen. Weet jullie wat ze zien van dat ding zit, jongens? Ja, nee. Oké, thanks man. Nee, die is nodig. Je hebt een beetje geluk, zeg maar. Ik weet niet of je het weet, maar er was voorheen een APV, overtreding, dat je geen gezichtsbedekkende kleding mocht dragen. In bepaalde omstandigheden niet. En ik zie ook al dat het niet de eerste keer is en dat u wel met collega's daar al op aangesproken bent. Normaal zouden we kunnen voor kunnen krijgen, maar door de corona-aanpassingen is die wetgeving weer veranderd. Want we op een gegeven moment de mondkapjes hadden. Dus dat is je geluk, ik kan je er geen bekeuring voor geven, maar ik raad je wel aan. Ja, het is gewoon niet handig, man. En voor de kou? Als je dit nou in de winter doet met min 10, dan geloof ik het. Maar nu, dit is niet voor de kou. Het is misschien een soort stijl of je vindt het mooi. Maar ik denk dat er ook een beetje een achterliggende gedachte achter zit. Ja. Oké, maar dat is mijn gevoel, hè, wat ik zo maar zeg. Ja, heb ik wel. Helder. Oké, ja, heb je een ID-kaart? Ja, ik heb een ID-kaart. Hey heren, dankjewel voor de tijd. Jo, fijne dag. 32.05 bericht over. Ja, de gegevens van deze jongens zijn genoteerd. Blijkt dus daadwerkelijk wel bij dat incident plaats te hebben gevonden. Maar met vervolg, met dank aan de collega. Oké, nou, dat kon je een beetje zien. Dat scheelt een beetje per eenheid. En hier hebben ze dan weer het systeem dat ze in het... hoe noem je dat eigenlijk? GMS? Ja, GMS. GMS. In ieder geval een deel van de melding alvast kan muteren. Dus we hebben nu even kort alvast wat dingen op papier gezet. En hoeven straks op het bureau heeft alleen nog wat detailwerk te doen en personen toe te voegen. Dat gezegd te hebben, waren daar bij de Albert Heijn, in dit geval was er een melding van jeugdoverlast. We hebben twee groepen wat ruzie gehad hebben. De beveiliger was ons net aan het uitleggen hoe of wat en wie en waar. Was Michael was enorm scherp. Die zegt, volgens mij rijden ze daar langs. Die ziet achter op een jongen met een soort semi-bivakmuts. Dus eigenlijk meer een muts dat in een skiermuts is, volgens mij. En die trok hij iets te ver over zijn neus. Ja. Michael zegt, dat zijn ze. Ik dacht, hoe kan je dat zo makkelijk zien? Maar hij was echt super scherp. In ieder geval de jongens aangetroffen. Nou, die zeiden ook al, wij waren daarbij betrokken. En zij geven aan, er was voor de ruzie tussen twee groepen. Uiteindelijk is er niks niet gevochten en niks strafrechtelijk gebeurd. Dus dat is alleen maar gunstig. We hebben zo nog even gecontroleerd. En we leggen alles even vast. Gaan we weer verder de dienst in. We hebben hier zojuist even een rondje gemaakt op het Museumplein, wat ook in het werkgebied hoort van het basisteam. Het is ideaal weer, dus het is eigenlijk wel een mooie omgeving. Ja, het is altijd wel een mooie omgeving natuurlijk. Ondertussen dat we hier stonden, kwam er alweer een volgende melding binnen. Ja, het was een conflict tussen twee mensen en een van de mensen is al weg. Maar de andere persoon die staat er nog en die wilde even contact met ons hebben. Ja. Het gaat over ruzie met een soort met een hond, geloof ik. En iets van schelden. Dus we gaan het horen, we zijn onderweg. Meneer Visserplein, voor een diefstal of een mishandeling, excuus. Fietsers weg in de richting van Weesperplein. Dat is dus de verdachte die hetgeen heeft mishandeld. Signalement is een man, zwarte kleding, zwarte jas. Melders is geslagen en bij de keel gegrepen. Weg op de fiets richting Waterloopplein. Melder wil ook aangifte doen over. Dat wordt een andere melding. Ja, zoals Michael altijd roept, zo snel kan het gaan. We wilden net aan die conflicten, ruzie dingen doet. Komt er inderdaad mishandeling binnen. Verdachte is al wel weg. Slachtoffer zou geslagen zijn, mishandeld zijn. En wacht tot de politie. Dus we gaan in ieder geval de kant op. Als ik naar de melder tegen de slachtoffer zou willen gaan, over. Ja, dat heb ik. Nou, er is alweer iets van verandering. Er gaat een collega die gaat richting slachtoffer, die solo rijdt. En wij worden door het OC aangestuurd om uit te kijken naar de verdachte. We hebben hier vooral sentiment en richting. Dus we gaan even kijken of we die kunnen treffen tussen al de zoveel mensen die op straat lopen. Zeg maar. Juist de eindrapportage gemaakt, zoals dat zo mooi heet. Deze meneer hebben we niet mee aangetroffen. We hebben nog een rondje gemaakt hier richting het centrum waar hij heen gefietst zou zijn.
ja, het zoeken naar een speld en een hooiberg. Het cement was heel sumier. Die meneer heeft licht letsel, dat hoorde ik net van de collega's. En die gaat hier vooral richting Brover doen van aangifte. En ondertussen ja, doen wij weer staats 1. Dan zijn we weer op luisteren voor het OC. Even een rondje toezicht hier in het Vondelpark. Een grappig gebied om zo eens even heen te rijden en te zien. Ondertussen komt er een melding van een etenaar diefstal boot binnen. Melden zit een aantal jongens proberen een boot te stelen. In ieder geval verdachte situatie, semi-diefstal. Het is natuurlijk niet helemaal duidelijk wat er allemaal aan de hand is. In ieder geval meerdere eenheden onderweg en wij gaan ook die kant op. Zeker op een dag, dat is geen goed teken, hè? Als het nog geen derde keer gaat worden. Wat zegt u? Ik doe de YouTube. Dat zeg ik gewoon, hè? Volgens mij vroeg mijn collega, wil u wat vragen of niet? Twee medewerkers hebben daar een... Of weet je wat ik wil vragen? Oh. Nou, dat zij te horen kregen dat hij waarschijnlijk een boot heeft gestolen. Maar wat is er dan gebeurd? Ik weet niet, ik kan niet meer. Hebben we schade aan dat ding, of niet? Heb ik er niet gekeken. Hey, en was dit allemaal al zo? Ja, ik heb alleen een bootje gezien. Dus je hebt het niet opengemaakt, zeg maar. Ja, nou, dat is leuk om te horen. Vandaag even een shout-out, dit kan je op beeld in het. Ja, wel twee toch? We hebben de, nou ja, heet het diefstal in die zin gezien. Nou, het was uiteindelijk een soort toch wel verdachte situatie en niet echt een daadwerkelijke diefstal. Uiteindelijk het verhaal zelf is gewoon dat daar wel wat jeugd vanuit school bij die boten aan het spelen waren. En ze gingen op dat bootje staan. We kunnen verder geen dingen zien dat ze het wilden stelen. Zeg maar. En ze zeiden ook, nee, we stonden even voor de grap op het bootje op het water. Ja, dat eigenlijk. Dus we hebben geen diefstal, we leggen alle gegevens vast. Weet je wat net van? Ja, dat die gozer weer. Ja, die gozer weer. Dus drie keer de scheeprecht. Drie keer scheeprecht, zei dat over. Ja. We komen niet voor de derde keer tegen, of wel? Nou, ik ga liever los. Dan moet je gewoon het toilet oprappen en zijn broek aantrekken, anders. Dan woont u wel een tijdje. Nee. Als je kijkt, dan gaan we eens even kijken waar die woont en wat we kunnen. Ben jullie naar huis? Ja, laat maar even bij ons instappen en dan gaan we even naar de toe. Dan brengen we even naar huis toe. Ja, en het zou dan mogelijk om een rugzak gaan. Doe ik deze maar zo? Met de voeten naar binnen. Ja, hij zit er mee. Ja, hij zit erin. Oké, nou, thanks. Hey, dankjewel. Op de deze was? Het stok, denk ik, in de rechts. Ja. Hey, kom binnen, man. Je bent er weer. Hey, gaat het lukken? Ja, ja? Top, ja jongens, okay. Blijf wel. Yes, graag gedaan, tot ziens. Ik kon op de beelden al een beetje zien. We hadden een melding van een meneer die wat verward was. In ieder geval aangetroffen door medewerkers, in dit geval van de McDonald's. Meneer wist niet zo goed meer waar hij thuis hoorde of wat zijn adres was. Dus het personeel van de winkel maakte zich eigenlijk wat zorgen te plaatsen. De hondengeleiders waren in ieder geval om de hoek. Ze hadden de eerste opvang even gedaan. Hij heeft het adres van meneer kunnen achterhalen en daar blijkt ook inderdaad nog een partner te wonen. Dus we hebben meneer even richting zijn woning gebracht. Daar werd hij al door de buren en zijn partner ontfermd. En wij maken het systeem in ieder geval wel onze zorgen, zeg maar, en een soort rapport op. En daarmee is het voor nu eventjes opgelost. De persoon heeft persoon in het melding gezicht geslagen, daarna weggefietst, weg in de richting van de
nationale band. Heb je de 5? Ja, ik wil bijna de melder gaan. Ja, helemaal goed. Gaan wij in de omgeving uitkijken. Wij waren zojuist even aan het bureau om de maaltijd te nuttigen. Dat moet natuurlijk ook af en toe gebeuren. Eigenlijk toen we net halverwege de maaltijd waren, kwam er een melding binnen van een vechtpartij van meerdere personen. Inmiddels zou de verdachte al weg zijn. Alleen de slachtoffer is er nog. Maar in ieder geval meerdere eenheden zijn onderweg. Dus dat gezegd hebben. En gelijk even een vraag die we nu te binnen schieten. Je ziet Michael bijvoorbeeld met 2 porto's. En die antwoordde net op een porto en ik bijvoorbeeld niet. We hebben allebei nu een porto die ingesteld is op het OC. Dus dan luisteren we de meldingen uit. Zeg maar. En eigenlijk een tweede porto die meer op het bureaukanaal zit. Zeg maar een onderliggend kanaal waar je dus wat makkelijker met je collega's onderling kan praten. Of met de collega's de opkoop binnen. Dat is eigenlijk een beetje het verschil tussen de 2 porto's. Dat zie je soms wel vaker in video's. De ene eenheid heeft dat... hebben er maar vaak 1 en dan wat grotere eenheden in drukke gebieden hebben er vaak 2 met een soort onderliggend kanaal of bubblebox. Ja, hier worden de Prio's 2 en 3 ook uitgegeven op bubblebox, zou ik het maar even noemen dan. Dus ja, dus zo zie je dat er ook weer verschil is. Hè? Dus op het hoofdkanaal, het OC-kanaal, de Prio 1 meldingen. Inderdaad, dan op het onderliggende kanaal wat minder spoedeisende meldingen. En ik denk dat dat voornamelijk te maken heeft dat het aanbod vrij hoog is. Ja, klopt. Het is een element van deze manier. Laat even gaan, ik ga eten. Ik ben zak ook even af. Naar een geverifieerde inbraakalarm bij de HEMA. Daar zou op een aantal plekken in het pand zouden melders zijn geactiveerd. Dat zou om deze tijdstip niet meer mogen. Dus we gaan even kijken wat er aan de hand is. Maar noordoost-zuidwestelijke richting. Vanuit hun. 3205 over. Ja, u zit te plaatsen. Spreek met de medewerkster van de Rituals. Die hebben dezelfde in- en uitgang. En blijkbaar is het alarm er eerder opgezet door de HEMA. Dus zij heeft het alarm geactiveerd. Bedelaar tussen het verkeer, cement. Ja, gaan even kijken. We gaan even naar de Amstelveense weg, want daar zou een bedelaar midden op straat staan te bedelen. Dus tussen het verkeer in, waardoor dat gevaarlijke situatie oplevert. Dus dat is wel bij het verkeerslicht zo dan? Tussen, ja, dat denk ik wel. Ja, dat doen ze wel vaker. Dan gaan ze bij het verkeerslicht om geld vragen of mee te drinken. Nou meneer, ik wil je op de stoep staan. Kom even hierheen. We krijgen wat belletjes dat u midden op de rijbaan van alles doet. Ja, snap ik, maar je moet het niet daar gaan doen toch? Kijk, mensen gaan nu de politie bellen, dus dat willen we niet hebben. Ja, ga ik weg. Dat zou heel fijn zijn. Heeft u voor mij nog wel even een leegtemaat? Ik moet even kijken wie ik heb gemaakt vorige week. Even kijken hoor, ga ik eens even wat dingetjes opzoeken.
Oké. Niet op de weg gaan staan. Gaan ze weer de politie bellen. Ja. En officieel mag je ook niet bellen. Dan kun je een keur voor krijgen. Nou, snap ik wel eens dat dat op de zo aan de wijk zit. Oké, dank. Ja? Nou, rustig aan. Yes. Dank u dat meneer gelijk op moet hebben. Ja, dan dat schiet ook niet op, toch? Dus nu voor je geld moet delen. Dat ik een beetje een beetje ben. Nou, jullie wel niet. Ik kon het al een beetje op beeld zien, want de meneer inderdaad nog aangetroffen. En we zagen hem zelfs nog op hete datum in de Rijnbaan lopen en dan probeerde het bestuur dus aan te spreken. In dit geval heeft gegevens gecontroleerd en meneer weggestuurd. En, dat probleem is in die zin weer een beetje opgelost. We gaan richting het Vondelpark. Er zou een grote groep met jeugdoverlast plegen, met onder andere lachgas. Dus, er zijn twee eenheden die kant al op. Wij gaan even mee om te kijken wat er precies aan de hand is. Goedenavond. Hij heeft wel goed geluisterd. Wel hè? Ja, maar niet. Als jij dingen gaat roepen, zoals mafkees, weet ik veel wat, dan is dat beledigend. Dus ik wil dat je daarmee ophoudt. Ja? Want ik vind dat niet tof. Hij doet gewoon zo. Ja, maar nee, maar dat doet hij niet. Maar dat vind ik ook niet tof. Maar ik vind het ook niet tof. Maar ik vind het toch niet tof. Ik vind het toch ook niet tof. Luister even naar mij. Ja? Hij komt hier zijn werk doen. Dat je daar het niet mee eens bent, oké. Dat mag jij weten. Maar dan moet je dit niet gaan doen. Want dan ga je jezelf alleen maar in de nesten werken. Hey, maar ik heb hem niet beledigd. Het is gewoon de manier van het doen. En manier van, het is wel beledigend. Nee, maar het is manier van doen en manier van aanpak is niet de juiste manier. Ja, het is wel de juiste manier, want aanvraag mij, je krijgt een proces van over overlast. Wat heeft hij gezegd? Mag ik maar. Gaat er gewoon om van, je moet staan om op deze manier. Als we hier werken, het wordt hem niet. Oké. Ja, dat is vervelend. Het wordt hem niet. Dat is vervelend. Echt waar. Ja. Het wordt hem niet. Ik denk het wel. Het wordt hem niet. Als ik je mijn ID geef, ga jij zien wie ik ben. Ja, dat maakt me helemaal niet uit. Of niet? Nee. Ik heb genoeg van dit soort gasten als jullie. Ik heb ze honderden die zien komen en gaan. Ik ben de Willem. Ik ben het jou. Ik ben het jou. Ja, dat is fijn zo. Ja, ik wil zwakker. Ik heb een van 1200 euro. Heel goed. Dat dragen we. Dat is de put. 1200 euro, dat is dragen we. Dat doen we. Nou, rustig aan. Waar, je moet je schaam je kapot maken. Nou ja, dat doe ik niet. Ja. Ik schaam me. Jongen. Rustig aan, hè? Hey, yo. Onderweg brand zijn altijd rijden met de meijer. We hebben geprobeerd in te bellen, maar ze vrienden hebben genomen van de 3091 gevonden zijn. We zitten weer in het voertuig. We hadden zojuist deze melding waar we met spoed naartoe moesten. Er zou namelijk mogelijk iemand zichzelf van het leven willen beroven. Dus meerdere diensten waren onderweg. Hè. Politie, ambulance, brandweer. En dan is het kijken wie de eerste aanwezig is.
Gelukkig had het OC nog telefonisch contact. Ik dacht of bij mogelijk het slachtoffer zelf dan wel een melden via 4. Dat weet ik even niet meer zeker. Uiteindelijk bleek dat ze in gesprek waren. Dat is natuurlijk een goed teken. En uiteindelijk kon meneer zelf de deur openen. Uiteraard kan ik in de woning en het gesprek verder ook niet laten zien. Dus het laatste ook hier daarbij. Michael heeft denk ik wel een uur ruim met deze meneer in gesprek gezeten. We hebben het familie en vrienden ingelicht. En die zorgen nu voor het zorgkader, zoals we dat noemen. Wij gaan een en ander vastleggen. En ik denk dat Michael alle opties heeft neergelegd wat meneer kan doen om eventueel hulp te vragen. Wij gaan ondertussen richting het brood. Het is namelijk 11:30. Dus we hebben alweer een half uur in de overuren. Dan gaan we het een en ander op papier zetten. En dan gaan we het even afdoen. Ik zou zeggen, stop de tijd. Het is inmiddels 12:30. Ja, de klok kunnen jullie zien, is net buiten beeld. Dus we hebben alle administratie af. Ook een deel van het politiewerk. Ik heb er wat beelden laten zien met jullie vragen. Dus kun je eens laten zien, tenminste, ik krijg vaak de vraag, kun je eens laten zien wat voor administratie jullie doen? Ja, ik kan de camera op het scherm zetten hoe wij aan het tikken zijn. Maar eigenlijk alle verhalen die wij, ik noem maar verhalen, die we opdoen bij de gesprekken met mensen, met melders, met slachtoffers, met verdachtes. Dat moeten we allemaal in ieder geval samenvatten. Mutatie noemen we het ook wel, een soort rapport van wat hebben we meegemaakt. Zodat collega's in de toekomst of recherche of iemand die verder moet, weet wat er speelt en wat er eventueel voor afspraken zijn gemaakt. En als er een strafrechtelijk onderzoek gedaan moet worden, moet er bijvoorbeeld procesverbaal worden opgemaakt, bevindingen of andere zaken. Dus ja, dat zijn een beetje de dingen die we op papier hebben moeten zetten. Vandaag hadden we in die zin de massa dat we veel rapporten en mutaties doen. Dat is het minst het kleinste werk binnen dat proces. Wel een zorgplan moet opgemaakt worden, geloof ik, voor die laatste zaak. Dus dat soort dingen hebben we dan ingevoerd. En we zijn aan het einde gekomen van onze dienst. Maar hebben we nog wat toe te voegen? Is dit een beetje de drukte uit jullie werkgebied? Of valt het mee? Nou, ja, of een goed beeld van jullie werkgebied, wil ik het zeggen. Een goed beeld. Het was vandaag rustig, moet ik zeggen wel. Veel kleine meldingjes. Yeah. Niet heel veel bijzondere meldingen gehad wat dat betreft. Dus, Hey, thanks Bas, ik ga weer box geven. Dankjewel voor de uitnodiging natuurlijk op dit nieuwe werkgebied. Dus ik wil jullie bedanken voor het kijken. Laten we een duimpje achter en zien jullie bij de volgende video. Later. Later.